is die 11 februari, is de dag dat. Nederland Verslijn reageert op de mysterieuze deer van minister van Steert, Els Borst. En de CITO-toets uiteenzet. Nou, onze dochter had bij haar CITO-pret-echo al een score van 550. Ja. En bieden keer toe de emoties rondom de sluiting van Prins Dokkum. Een heel goeie en welkom bij Biens. Maar Skelte Mijnsma heb ik het aanstoe crowdfunding. Hij leidt uit waarom toch dit fenomeen een heel soort dream uit komen kennen. En Joet is het de beurt om de pubers om antwoord te jan op de vraag of wierenleefde echt bestaat. Ik geloof wel dat er iets van ware liefde bestaat, maar dat kan ik wijzen dat het misschien eerst maar één heeft die dan letter net meer die ware liefde is. Dus het kan wel verhoren. Ja, daar geloof ik wel in. Na een jaar van voele protesten massen ze toch beliers Jan. Schouder on schouder knokken de meewerkers van Prins Dokkum en haar vrouw in de sluiting van het vangrailfabriek. Bij het ondertekening van het sociaal plan kwam de verliene wieken een eind aan. Want de veeltocht in het memberbedrijf in Noorwegen wie net te winnen. Om tafel documentairemaker Annette Huisman. Zij ziet de laatste 4 mannen boppen op de hoed van de haatrolspelers in dit verhaal. Welkom Annette. Krijg u de montage. Hij is clear, de documentaire. En ik gebeurde een heel soort. Want nou, er moesten we stukjes uit. Mensen voelen er bepaalde dingen net in. Daar praten we aan, Saloer. Eerst een fragment waarvan het zojuist. Dit moeten we zien, dit is de basis van die documentaire. Kun je het zelf even inleiden? Ja, het is de kop van de docu. 20 december weer een dag van afscheid. Dat weer de dag dat de laatste arbeiders in de fabriek dwaanden weer naar de productie. En ze wilden daar graag een mooi moment van maken. En we zeggen, machinebankwerker Teerde Wielstra die houdt de vlaggen van Prins over aan de zoon van Pia Prins, ooit de oprichter van dat bedrijf. Ik heb vorig jaar ben ik nog op de begrafenis geweest van oude meneer Prins. En ik ben blij dat ik de gelegenheid heb gekregen om een... sorry hoor. Een beetje van dit vandaag. Om een buiging te maken voor de man die dat allemaal heeft mogelijk gemaakt. We hebben hier de vlag. Er komen alle handtekeningen op van de jongens die hier aanwezig zijn. En we willen hem graag aan jou aanbieden als dank van alle personeel. En al die mensen die ooit bij Prins Dokkum hebben gewerkt. Bedankt. Ja, kun je uitlezen wat we hier eigenlijk zeggen? Nou ja, iets hartverscheurends vind ik zelf. Het is zo emotioneel. Dus juist mensen afscheid nemen van een bedrijf. En dus juist dat hun hart er in zit. En ik kan me nog zo herinneren toen ik begon met de docu, dat een van de mensen, ik geloof dat het Jan de Boer weer het in me zei, ach Annette, dan maakt ze toch net zo'n heel emotioneel verhaal van, hè, en zo zielig. Maar het is hartverscheurend dat deze mensen zo knokt hebben voor het behoud van hun bedrijf. Dus die emotie, die zit erin. De feiten, maar die emotie, die is gewoon heel erg op. Ja, want laten we eens even naar die feiten zien. Het is een bedrijf dat sluit. 30 mensen komen op straat te staan. Nou, we hebben krek in het Nijs nog gewoon VDM. Een bouwbedrijf, 142 mensen op straat. De meest zoveel verhalen te vertellen. Waarom moest dit verhaal verteld worden van Prins Dokkum? Het is precies een Ierlien, hè? In februari is dat die stakings begon. En ik merkte dat er verslagjouwers op redactie waarom kwamen. Die weer naar Maas, die hier daar bij de poort stien. En er hong een soort van strijdbare kjelte om die collega's heen. En dat ze zijn van, om uw collega's? Om uw collega's. Die kwamen daarbij. En die voelden dus, die vielden de strijd van die mensen. En dat zij dus net verder kwamen op dat moment. En dat werd gewoon zo spannend. En het feit dat de vrouwen van die mensen daar en daar ik bij inzetten, dat maakt de zaak ik bijzonder. En ik moest toen direct denken aan de mijnstakings in Wales. 84, 84, wie dat? Het is hartstikke Ierlien. En dat verhaal wat ik zag. Wat gebeurde daar dan? Ja, daar zette ik de hele mierskep, hele dwarpen, zette hun in voor het bedrijf, voor de mijnen om die iepen te houden. En dat zeer stier ik. Het bleef net alleen nog bij die werknemers die er net maar eens wien. Maar de vrouwen bemoeiden hun ermee. De dochters die schreeuwden brieven erheen. Mensen schreeuwden petities. Het was gewoon heel... Ja, ze wien ik vaak in de media. En dan vaak met het verhaal van het klopt net. Wij ben je net omdat zaken gaan failliet. Maar dit klopt het net.
Kwam je er ook al gauw achter dat er een onverhaal ziet als alleen nog de vrouwen die het protesteerden? Ja, het bedrijf moest sluiten en de reden die het opjaan waard is dat het bedrijf technisch failliet wezen zou. Ja, wat dan technisch is om de cijfers. Maar de productie die waard verpleerd naar Polen. Dus ja, het is dus wel een heel zo'n bedrijf om te produceren. En dat is wat er heel vaak gebeurt, maar bedrijven die het oornaam worden door grote concerns, dat ze nemen de merkoer. Net zozeer dus de productie en de werknemers, maar de afzetmerk. Dit wie eigenlijk gewoon een kapitalistisch tekstspel, zeg maar. Ja, Er waren nog wel winstmaken, maar het moet naar Polen om het nog te kepen. Ja, het moet op een oren wijzen. Ja. En dat is natuurlijk prima, of dat is legaal, dat kun je gewoon doen. Maar dan moet je daar wel op een kaart oerspelen van, nou ja, zo doen we het. En bij Prins Dokkum water vastspegelen dat het bedrijf dus echt failliet is. En dat hebben de mensen kunnen onvluchten. Ja. En dan zit dat dicht op de hoed, zoals ik al zei. En dan krijg je dus ook de mogelijkheid om met die mensen te praten. Mensen die dicht in het bedrijf zitten en dan zeggen ze dit. Ik heb even een zien. Als een bedrijf verlies draait, wat valt er dan te verwijten? Ja, nou ja, dat is dus het punt waar het dus eigenlijk een beetje om draait. In feite zeggen we van ja, wie hij helemaal geen verlies draait. Dus als de lening die we hebben rente op betalen moeten, en die rente als die net hoeft te betalen, dan gaan we op zich al, dan draaien we op zich al goed. Daarbij komen nog wat andere grapjes die ze uithalen hier. Dus met name de opwaardering van uw machines. En ik ben bij de overname zo'n beetje opwaardeerd met 2 miljoen. En dat betekent dat je oorschroeven maakt op die machines. Dus elke keer krijg je een paste oorschroeving op de verlies- en winstrekening te staan. Nou, die er echt wel in hakte. Ja. Wat zou dit? Want deze man zou het eigenlijk, er is fraudeerd. Ja, maar wat hij daar vertelt, dat is het nieuwere. Dat is eigenlijk volslagen legaal. En ik begreep zelfs van de bonden dat de politiek hier gewoon heel weinig van weet. Dit zijn manieren om een oorname te boeken in een bedrijf. Dus eigenlijk stinkt het bedrijf van, hey, fijn, wij komen onder de paraplu van een groot concern, dat is goed voor u. Maar alle cijfers worden zo boekt dat ze dus verlies lezen. Want ze moeten gewoon betalen voor hun overname. En dat is wat Herman de Hoop, hij is de voorzitter van de PVT, van de Lietse Ondernemingsraad, hier zei. Ja. Dat praat met deze mensen, ik maar die vrouw, die zuster, misschien wel dagelijks. Wat vielst als het maar ze praat? Ja, ik vind hun enorme belutsendheid en hun strijdvaardigheid. En net alleen nog om hun werk te behouden, maar ik om te doorgronden, ik geloof dat mij dat nog het meeste rekken. Dat mensen echt beziekje om grip te krijgen op dat hele grote geheel van die grote concerns die erachter staan. Maar wisten ze stiekem ook net dat het een verlennerszaak was? Nou, weet ik eigenlijk net. Nee. Ik ken dat heel vaak toch. Dan denk ik, je prachtig, Ja. al die acties. Maar als ze voortgaan, is het toch voort. Nou, er is hier namelijk een enorm succes. Hè? In maaien wie er een rechtszaak in Amsterdam in de ondernemingskamer over de gang van zaken bij Prins Dokkum. En daar is uitkwam dat er een onderzoek ingesteld werd met naar de gang van zaken bij Prins Dokkum. En het is echt heel bijzonder. Dat is heel uitzonderlijk. Dus dat weer een enorm succes en een boost voor hun van, ja, we hebben gelijk. En daarom ging deze 2 man, dus ik zie je in alle archieven van, en om alle cijfers boven tafel te krijgen, om te bewijzen dat het net doogt, dat het jong. Nou, dat is een verhaal. Dat kunnen we dus aan die documentaire zien. Maar er gebeurt er wat aparts. Een weekeling, een sociaal plan met deadline, 4 keer een maand leren en 2400 euro kruisen maar en dan 1 keer tekenen ze. Is er het verwachten? Ik dacht dat het 50-50 was. Ik dacht, ja, het kan de ene kant uitgaan en het kan de andere kant uitgaan. Want wij vinden die strijdvaardigheid van die mensen natuurlijk prachtig. Het is ook heel mooi hoe ze er verstaan. Maar ja, zoals ik al zei, van, het is, ja, op een gegeven moment denk je van, ja, gaan we dat nou wel winnen of net? En die mensen verzien je net vallen. En de kans dat ze het uiteindelijk neer krijgen is best wel groot. Ja. En dan is 5 maand ontslagvergoeding is best een groot geld. Ja. En mensen hebben op een gegeven moment behoefte om het achter hen te laten. Hè? Omdat het al, nou, het wordt het al een jaar. Ja, maar er gebeurt er op een gegeven moment wel een heel soort. Want ze tekenen dat sociaal contract, of een sociaal plan. Daar kunnen we aanstaan even zien. Maar er gebeurt ook wat voor die documentaire. Kun je lezen wat er dan gebeurt?
Op dat moment dat het gebeurde, Ja. bedoelst. Nou ja, dus eerst er gewoon, boeten, want het gebeurde natuurlijk achterslettend waren. En dan moest je gewoon maar afwachten of wat er uitkomt. En best gewoon bij beide partijen, of de beide kanten best belutsen. Ja, want er wie een kant die woe net en een kant die woe wel. Ja. We kunnen even naar het filmpje zien Ja. op het moment dat ze dus besletten hebben van nou, we tekenen niet maar. Just, Wat je nou? de twee kanten juist hebben. Maar zolang de gunst van de basis is om je geld mee te gaan, en zolang dat net in de wet vastgesteld wordt, blijft de arbeider de lul. Dan ben je altijd afhankelijk van de baas. Daar komt het op neer. En ja, dan hangt het van de mensen zelf af van hoe veel je goed is strijd. Hoe veel je goed is strijd nou. Maar uiteindelijk, het geld blijkt altijd te winnen. En vooral als je de mensen maar goed genoeg aanknippen, dan komen ze vanzelf. Dat is meer. Ja. Ja, ik vind Teer de Wielstra zei dat prachtig. Hè? Het geld is gewoon zo machtig en dat kist eigenlijk net winnen. Maar ze hebben hen natuurlijk geweldig weerd. En ze hebben hun eigen respect in stand houden. En het respect van het eigen van Friesland en van de wereld, denk ik, kregen hiervoor. Maar er zit nog wat oors in. Zij tekenen dit contract. Maar daarbij maken ze ik niet negatief zezen over Prins Dokkum of over Zeevrood. En dat is toch dus al hier opname kijk. Ja, en wat krijgt dus? Er hebben mensen een hele scherpe verklaringslijn, hebben mij dat verteld voor de camera, wat er gebeurt binnen het bedrijf. En de montage weer al aardig vier in. Dus er zitten een paar zaken in die eigenlijk net verteld worden mochten. Ja. En die zei, nou ja, ik look het toch maar waarom, Annette, want ik ben bang voor smaad. En ik weet waar deze bedrijven daar in steed binnen. Dat hekt al rond hier al merken. Want de mensen zijn tergd en ze zijn treiteren, echt verschrikkelijk. En mensen worden dus bang. En ze Maar zit het er nog in of zit het er net in? Of is dat de cliffhanger die er nog in is? Ja, dat kan ik dus net zeggen, maar er is iets uit wat de persoon van zei. Ik kan het gewoon net bewijzen. Ik kan het net bewijzen en daarom kan ik het net zeggen. Oké. De kracht dus van de kapitalist in de arbeider en de arbeider verliest. Annette, Tigrank. Ja, de documentaire over Prins Dokkum wordt komend weekend snel uitgestuurd en dan is hij naai. Joet is hij te zien op Omroep Friesland televisie. Ja, in een tijd dat 1 op de 3 houdelijk eindigt in een skiering, gaat Bient in deze weken van Valentijn op zoek naar de 2 van de 3 die het wel bij elkaar blijven. Bestaat het dan toch? Wieren leefde. Juist de jaren we de jongsten hierover, nou de pubers. En hoe hoorde je het goed als je lang bij elkaar binnen? Ja. Gewoon iemand die goed bij je past en dat je daar een relatie mee opbouwt. En dat je daarmee verder gaat. En dat je gewoon wel van diegene zoveel kan houden dat je daar de rest van je leven mee verder wil. Maar het kan ook wel bij iemand anders. Ik geloof wel dat er iets van ware liefde bestaat, maar dat kan ik wijzen dat het misschien eerst maar één heeft die dan letter net meer die ware liefde is. Dus het kan wel verhoren. Ja, daar geloof ik wel in. Nou, dat er echt iemand bij je past en op dezelfde lijn zit met jou. En dat jij alles met die persoon kan delen. Ja, ik denk dat als je dat hebt bij een persoon, dat het wel ware liefde is. Ja, ik weet dat zelf nooit meemaken, dus nee. Maar denk je hem dat je de rest van je leven bij één persoon blijft uiteindelijk? Nou ja, als het ware liefde is, wel toch? Bij mij is het programma hoe de leefde. Oh, dat is een heel mooi programma. Ja? Dat denk ik wel. Waarom? Nou, dat denk ik zo maar. Ik denk, de liefde is toch het mooiste wat er is nou. De liefde voor je pak. En hoe zit het met liefde voor een partner? Voor mijn partner? Nou, mijn partner zit er aan de bar. Mooi van mooi liedje bandjes. Dat is het mooiste wat er is nou. Je bent nog bij elkaar? Nog steeds, ja. We hebben het leuk. Dit is uw kroos. Dat is een bijkamer zeker? Er is hier bij komen, ja. Dat bestaat of net?
Ja, ik dacht het liep maar leuk om je weer eens op te zien. Ja, hartstikke leuk. Ja. En toen vond je me ook al zo stralen, maar dat doe je nog steeds. Ja, nog steeds? Oh, dat dank je. Dat is een goed teken. Wat is het geheim? Het geheim dat we nog zo stralen? Ik denk geluk en gezondheid. Ja, gezondheid is natuurlijk heel belangrijk. Maar ja, we hebben het goed together. We zijn We zijn een goed team. ja, we zijn een team vormen. Ja. We hebben het gezellig, we hebben een leuke band. Leuke beppers hebben. Ja. Dat is super allemaal. Ben je nooit hem nog echt verliefd? Ja. Hoe wist dat? Ja. Wat zo? Omdat ze elkaar kussen. Ja, je hebt wel een paar je werk, drukte, band, hobby's, sporten. Je kan gauw je eigen gang in. Dat is prima, maar je moet het wel bij elkaar houden. Ik denk dat dat wel een van de belangrijke dingen is. Dat je naar elkaar kan luisteren en denkt van, ja, hoe weet me daar? Is het een leuke week gewoon? Een dag, een week. Dus ja, op die manier denk ik het wel. Heb ik wel eens ruzie? Soms. Soms wel en soms heel vaak net. Ja, opvoeden, voornamelijk goed opvoeden. Ja, denk ik het meest hoor, ja. Ik vind dit, of je staat, we moeten wel op in je lijn staan, want anders dan gaat het net goed. En morgen het verhaal van Annie en Riemen van der Velde, die hebben al 50 jaar verkering. Ja, stel, de heeft een lumineus idee, maar geen geld om het u te vieren. Dan kist naar de bank in, maar het zijn wurg door een heel soort meer mensen on crowdfunding. Zet het idee op internet en hoop je dat een soort mensen in die plan investeren willen. Crowdfunding is populair. Vliegen hier water landelijk 32 miljoen euro ophellen. Meer als een verdubbeling ten opzichte van het jaar ervoor. En de eind is nog lang net in zicht. Ik praat erover met Skelte Muisma en Hetty Kloosterman van de stichting Kunstkrieten. Want die heeft via crowdfunding een dichtbundel uit weten te brengen. Maar Skelte, ik begin even met jou. Je bent bekend met crowdfunding. Ja. En dan net dat mensen verdienbedrijf betalen. Maar oorsom, dat is toch wel eens wat investeert. Ja. Kies toch even kwart letten en dan heb ik uitlezen hoe dat werkt, dat crowdfunding. Nou, crowdfunding zei het al een beetje. Crowd is massa, zeg maar, en funding is financiering. Zo simpel is het. Dus wat je ziet is de massa en als je dat je met de massa geld bij elkaar krijgt. Nou, een van de bekendste concepten is Kickstarter. Het is een Amerikaans bedrijf. En wat die doet, die brengt eigenlijk ondernemers of financieringsprojecten samen met mensen. En op Kickstarter ben ik redelijk actief in diverse projecten. Nou, laten we even zien hoe dat dan werkt. Dat kun je mensen de website ik zit op dit moment in Wikipedia voor de mensen die toch eens willen zien wat is nou crowdfunding. Ik ga nou naar de website Kickstarter. Kickstarter is een Engelstalige website. Alleen hier staan meer dan 1000 projecten op van mensen die leuke ideeën hebben. En werk meestal naar zieke zelfinspiratie. Dus dat ik zelf denk, goh, dat wil ik zelf bedenken. Of dat lijkt mij leuk. Maar het zou dan... Dat ziekste een idee? Ja. Wat zelf ooit eens in die holle gewoon heeft. Ja, eigenlijk wel. Dat komt op del. En de Jos dat een protte ding. Ik vreet je dan om financieringen en zulke dingen. En dan heb ik zoiets van, goh, daar wil ik best wel in participeren of in deelnemen. En ja, dan gaat het ook net om gigantische bedragen. Dus dan mag je denken aan een $100 tot $400. Want het is in dollars. Dus ja. nou, dat is en dan zegt dat er €100 del en dan klikt en dan? Nou, dan dost dus mij aan het initiatief. Dat is het leuke ervan. Het is wel enigszins risicovol. Want als het net slaagt, dan ben je gewoon in yield kwijt. En als het wel slaagt? En als het wel slaagt, dan kiest een lietse vergoeding weer om. Maar meestal krijg je het leuke verhaal binnen in combinatie met wat extra's. Het is eigenlijk meer een ideologisch verhaal. Dat werkt echt voor de kunst. En daar zit jij voor, mevrouw Kloosterman. Want ja, dit is het dichtbondel. Jan Ritskes Kloosterman. Ik zal hem eens even ophouden. Ja, je bloed wie er net kwam zonder dat andere mensen geparticipeerd hebben. Skelte zegt de site even voor dat gebeurd is. Dat klopt, ja. Hoe wichtig heeft dat voor je best, die crowdfunding? Nou, dat is eigenlijk toch wel de basis geweest voor de rest van de financiering. Het was voor ons ook een eye-opener dat je op die manier actief geld binnen kon verzamelen voor je kunstproject. Wij hebben dat overigens gedaan bij voordekunst.nl. Dat is een forum specifiek voor kunstprojecten. Van Friesland. En we zeggen, dit project is voor 100% is dit nou financierd. €1500 hier niet nodig. Maar dat kost het net, toch? Nee. Dus je begint met zo'n financieringsplan. Dan heb je een aantal bronnen die je gaat aanboren. En crowdfunding was daar een onderdeel van.
Ons doel €1500 bij de crowdfunding hebben we gehaald. Het grote doel hebben we ook gehaald, want anders lag het bundeltje hier Wat niet. kost dat zo'n bundel om te maken? Iets meer dan €9000. Ja, dus de crowdfunding was heel belangrijk, ook om draagvlak te creëren. Maar voor de volledige financiering was het een deel. Omdat je zin liet kennen onder voelen ze misschien van, nou, er is al geld. Klopt, en ook je bent heel actief. Hè? Je kunt niet zomaar meedoen bij Voor de Kunst, daar moet je echt wel wat voor laten zien. Je moet ook inleggen financieel, maar je moet ook allerlei tegenprestaties neerzetten. Een filmpje, je moet je product heel goed promoten. Dat hebben we hier staan, dat wil ik even zien. Misschien vind jou dit leuk, maar ik vond het wel leuk om te zien. Kunnen we eens even zien, jongens? Nou, we willen een mooi boekje uitgeven. Eenmalig project. Dus echt een eerbetoon aan Jan Ritskes en de inspiratie die hij tot op de dag van vandaag heeft. En we willen graag een wat breder publiek bereiken, omdat we denken dat het echt toegevoegde waarde heeft. Hoe kunnen mensen geld doneren? Dat kunnen ze doen via voordekunst.nl. Ze kunnen geld storten op de bankrekening van de Keuskrieter. En ze kunnen van tevoren inschrijven op een bundel, dus alvast een bundel bestellen. Skelton, of wist al wat van presenteren? Hier is toch al een bundel kocht nou? Nou, het is net een heel enthousiast verhaal, maar goed... Sorry, ik moet heel erg genieten, maar ik zie lijst mezelf zo voor dat ik hem wel in koppen had. Maar dit zijn leuke initiatieven en ik denk dat dit juist geschikt is voor Friesland. Ja, maar wie een avontuur zo nu. Ik wil nog één bij je blauw. Ja, want ik vind het heel knap dat je het was. Ja, dat vind ik. Dat was het ook en het voelt nog steeds een beetje als een avontuur, ook dat we hier weer zitten. Ja, het zijn allemaal want bij Jim krijg je dus net een rendement van waarom? Wat krijg ik als ik €50 investeer? In het project, dan krijg je een bundel met een persoonlijke boodschap. Je krijgt een vrijkaartje voor de Poëzienacht. De bundel is een van 4 projecten. Het eerbetoon bestaat uit 4 projecten over het hele jaar. Ook een Poëzienacht en sowieso eeuwige dank en onze digitale nieuwsbrief natuurlijk. Maar die eeuwige dank, want daar draait het ook wel een beetje om. Nou, er zit een heel grote gunfactor bij. Dat is natuurlijk zo met crowdfunding. Mensen doen mee aan zo'n crowdfundingsproject omdat ze de organisator kennen bijvoorbeeld. Omdat ze het project heel interessant vinden of omdat ze de tegenprestatie erg leuk vinden. Want men krijgt er iets voor terug. En bij ons konden mensen instappen vanaf €10, dus een superlaag bedrag. Ons doelbedrag was ook niet vreselijk hoog, dus met 150 mensen voor een tientje hadden we het project ook kunnen... Wat zijn die mensen? Van ik betaal je omdat? De gunfactor was heel belangrijk, dus men vond het leuk dat de Keuskrieter dat oppakt. Een stukje cultureel erfgoed, Noordoost-Friesland, Twiesel, de Friese woorden. Dat was belangrijk, maar ook überhaupt dat er zo'n project opgestart werd. En de tegenprestaties. En ik heb altijd zeggen van ik heb mooi werken. Het gaat ook om betrokken zijn. Het is niet alleen mensen betrekken, maar je geeft ook een podium om betrokken te raken bij een project. Skelton. Dit kist denk ik bij Amedo heeft mooi die een toch wel bijzonder crowdfunding project. Ja. Waarbij het bij koppels nog GPS. Kist even zien wat dat is? Nee, een van de trajecten op Kickstarter, en dan zie ik even naar het project, is een GPS-systeem. Daarmee kist Ben als het ware volg je. Het is de meest lietse GPS-tracker die er bestaat. Dus als Ben rondrennen, dan kist het volg je. Dit is een bedrijf uit Zweden in dit geval, Stockholm, Zweden. En hoeveel geld heeft hij? Wat is het? Nou, zijn inmiddels €21.000. Dus dat is meer dan €100.000. En van mij hebben ze €400? En van mij hebben ze €400. Ja, maar daar ben beelden van, die kunnen we misschien al even zien van wat het bedrijf doet. Ja. En dus daar heb ik zelf wel eens een nooitocht om het zo te creëren. Wat is het dan? Eigenlijk kun je mensen volgen. Dus als je bij een kwijt bent, dan kun je via je mobiele telefoon heel makkelijk even opzoeken weer. En dit is op de 15 centimeter is het gelijk. En dat vind ik het interessante ervan, want ik word graag voor de sportbroeken. Net dus, voor Ben? Nee, want ik heb geen Ben, dus die interesse is voor mij iets minder. Maar daar is voor geschikt voor natuurlijk. Maar voor de sport hier ik het meer met voetbal. Dan kun je exact zien hoe het mensen rennen, hoeveel kilometer dat ze in het veld rond hebben, waar ze staan, wat hun posities gemiddeld binnen. En ik word dat koppelen aan video, dus dan hier is GPS in combinatie met video. Ja, en dan krijg je unieke data die echt geweldig is om te broeken om beter te worden. En daar heeft het dus uiteindelijk zelf net ontwikkelen kind. Baas daarvan?
Nee, op zich net, want op zo'n manier participeer ik er in mei en ik wil er ik broek van meidje. Dus ik hoop dat. En wat krijg je dan overom als dit een succes is? Nou ja, dan krijg ik in elk geval de eerste demo-artikelen krijg ik, dus dat is al mooi. Verder wist op een hichterholden en er zit een liedse vergoeding in van rond de 8% wat je investeren altijd slaggert. Dus dat is eigenlijk ook wel leuk, maar dat is meer een voice. Nee, ik begon dit onderwerp te vertellen dat je eigenlijk net meer een bank nodig hebt. Je kind gewoon geld vrij. Klopt dit? Wordt de bank aan zijn oestallig? Ja, dat weet ik net. Dat wil ik net zeggen. Maar ik denk wel dat er een hele protte gaat verhoren in de bankwereld en in de financiële wereld. Met name voor Lietse MKB, voor cultuur, maar ook voor consumenten. En dat is juist dat het internet er gewoon perfect voor geschikt is. Ik denk dat crowdfunding nog een iets te moeilijk woord is voor de gemiddelde Fries. Maar van de andere kant, ja, ik denk dat Friesen helemaal geschikt binnen om dit te omarmen, als het ware. Keer krijg Prins Dokkum en dan denk ik, goh, misschien hier en die wel iets laten met crowdfunding in de omgeving. Omdat het echt droegen wordt door het dorp en de omgeving. Ja, en wat je ook zegt, als je 1500 mensen bij elkaar hebt die al jaar €400 inlezen, dan draait je een protte geld. Ja, want wat vernamen jou dat zelf ook? Die kunst die komt dan dichter bij de mensen en dan krijg je die gunfactor, dat vertel je al. Maar zit er dan nog meer onallinnig als dat? Het is heel erg een meerskipsding aan het worden, heb ik het idee. Het is bij zo'n project begin je natuurlijk in je eigen kleine kringetje te zoeken. Dat is ook de eerste stap in het crowdfundingsplan. Dus sowieso je eigen familie, je eigen vrienden en dat wordt steeds groter. Maar we hebben bijvoorbeeld ook heel veel Friesen om Utens uit de Randstad die dit een hartstikke leuk project vonden, die toch een bepaalde binding hebben met het gebied. En met elkaar creëer je dat draagvlak. Kun je ook nog een tipje aan onder mensen die dit toesturen? En dit echt iets van de groen krijgen willen? Nou, wanhoop niet. Als je een goed idee hebt, dan moet je er vol voor gaan. En kijk vooral naar wat er wel mogelijk is en niet zozeer wat de obstakels zijn. En dan kan dit het gevolg Dan wezen. kan dat het eindresultaat wezen. En als mensen advies nodig hebben, dan kunnen ze bij de keuzekritiek terecht. Deze boekjes 200 maken binnen om een 50 uur. Ja. In een weekend. In een weektijd. Nou, dat is toch klasse, hè? Kun je het ook nog wel investeren, Skelten? Nou, ik maak in elk geval in een keepje, denk ik. Ja, Dus, het is eenmalig, echt een verzameld object. Goed, best bedankt. En laten we hopen dat er zo wat meer yieldrolling gaat. En mensen met mooie ideeën dat die dan loskomen kunnen. Ja, dit wie wint. Like ons op Facebook. En volg ons even op Twitter voor meer informatie. En dan van nou nog een hele mooie joen te wensen van u.